Hartelijk welkom bij deze spannende serie en een week. Vorige keer beland in de mijnen en helaas moet ik nu verder in deze donkere holen. In dit donkere gat. Tot na de intro. Okay, people, let's go to work. Ik ben niet bang voor de wilde mijnen, ben niet bang. Hallo meneer de Ton, en deze Ton staat hier samen met Kruiwagen. Meneer Kruiwagen, wat heeft u te vertellen? Ja, ik ben boos op die Ton. En hij kreeg ruzie en toen ging hij daar staan, oké. Okay. Nou Ton, ik ga die zaak niet oplossen. Ik heb een eigen zaak. Ik moet namelijk mijn meisje gaan helpen. Die is gevangen genomen of eigenlijk ontvoerd door de bad guy. En we weten niet wie die bad guy is. Misschien wel Sinterklaas. Ik weet echt niet wie het is. Nou, Sinterklaas zal geen meiden grijzelen. Ik denk dat we hierheen moeten. Het is ook een beetje mistig, zie ik. Of nou, mistig. Het is een beetje vies. Allemaal van die druppeltjes vallen naar beneden. En een beetje stoffig lijkt het hier. Ellen. Tunnels go to. Ik zal hem iets harder zetten. Want vorige keer merkte ik in het geluid dat hij nogal iets harder kan. Vind ik. Oké, okay, ik heb het iets harder staan nu. Oké, okay, daar gaan we jongens. Tunnels go to. Wie roept mijn naam? Hallo? Wie roept mijn naam? Ik weet dat ik een mooie naam heb, maar dat is nog... Dat is nog niet een reden om het 100 keer te herhalen. Waar ben je? Ellen. Ellen. Ja, wat is het nou? Oké, okay, ik wil eerst daar kijken, want daar kon ik... Daar zag ik dat tunnels go deep. Even kijken wat daar is, want ik heb het gevoel dat daar... Ja. Hier, wat is hier? Kunnen we hier nog wat vinden? Oké, okay, ik kan twee kanten op. Dat vind ik helemaal niet leuk. Dat vind ik echt niks aan, dat je twee kanten op kan. Oké, okay, dit ziet er... Oeh! Verdomme! Oké, okay, dat is mijn... Oké, okay, moet ik in het water? Oh! Oké, ik mag dus niet in het water gaan, want LNW kan niet zwemmen. Dat betekent dat hij geen diploma heeft. Dan heeft hij... Net zo'n niet-zwemdiploma als Tommy Vercetti. En Tommy Vercetti is natuurlijk de karakter uit GTA Vice City. En natuurlijk ook het karakter uit GTA 3. Dan weet ik zijn naam even niet meer. Maar dat vond ik verschrikkelijk vervelend. Dat je inderdaad in GTA 3 je kon niet zwemmen. Je ging gewoon, je verdronk gewoon. En toen eigenlijk bij San Andreas dacht ik zoiets van... Oké, okay, het is nou gewoon mogelijk om te zwemmen. Werd ook wel een keer tijd, vind ik hoor. Nou, deze kant hebben we dus een manuscript gevonden en een kleine preview van dat mijn vriendin is verdronken. Maar of ze nou onder water is meegenomen door die gast die haar ontvoerd heeft, het is een beetje vaag het verhaal. Het is een beetje, ik weet niet. Ik heb het vermoeden, misschien is die gozer helemaal niet echt. Misschien is het al verbeeld. Nee, ik heb hem aan de telefoon gehad. Ik denk niet dat geesten kunnen telefoneren. Althans, dat denk ik niet. Ik pak wat flares op. Die liggen hier toch verspreid. En oh jee. Dit ziet eruit als een... Battle. Oké, okay, daar is licht. Ik denk dat daar de exit is. Oké, okay, dat ziet er niet stabiel uit. Ik denk dat ook deze mijn gewoon elk moment kan instorten. Ik weet niet, dat is heel vaak bij van die mijnen in games. Van, ja, ze staan altijd op het punt van instorten, weet je? Dat is altijd... Nou, wat zei ik? Hoppakee, de rotsen die vallen gewoon keihard mij aan, joh. Hallo meneer, oh nog meer! Nee, ik zit vast! Nee, nog meer! Oké, okay, nu, oh flaggen. Oké, okay, dat is beter. Ik moet nou wat sneller reageren. Want die gozer komt dadelijk om me af. En ik heb weer een achievement gunlocked. En nou die grote. Grote man, dat is een grote man, joh, meer kijken.
Hoor die muziek, hoe episch. Pick up manuscript, gewoon even tussendoor, YOLO. Huppakee, door je hoofd. Want zo ga je dood. Nog meer, jongens? Dacht het niet. En het opje as is weg. Nou goed, daar is het ingestort. Dus dan hebben we maar één kant, dat is die kant. Stomme ketting, weg. Oké, dit ziet er heel spooky uit. Maar we moeten dus een andere manier vinden. Een koffiekan. Hallo meneer de koffiekan. Waarom staat u hier zo alleen? Ik pak u gewoon op. Als u het niet erg vindt, want ik verzamel u en uw vrienden. En wat is daar zo boven? Is het een... Ja, het zijn houten schotjes waar je niet doorheen kan. Want Ellenwick heeft geen kettingzaag. Hij is niet goed voorbereid, dat blijkt maar weer. Voorbereide, onvoorbereide Ellenwick. Oké, en ik heb het gevoel... dat we hier naar... links moeten! Ja. Nou. Wauw. Focus. Oké. Een puzzeltje. Ellenwick staat ook bekend om zijn puzzeltjes. Hartstikke gaaf. Leuk gedaan. Move die elevator. Oké, dan gaan we hem naar onder plaatsen. Zo. Ik zou me zoiets als dit doen, zo. En dan kunnen wij naar de overkant. Huppakee. In de hoop dat zo'n geest hem niet natuurlijk... Hier nog wat? Nee. En we klimmen omhoog. En dan hebben we weer een... Oh, daar kunnen we weer naar boven mee krijgen natuurlijk. Let op, daar komt hij hoor. En... Nee, dat is te hoog. Daar kom ik niet bij, jongens. Zoiets als dit? Denk ik. Halen we dat? Ja, halen we wel. En dan kunnen we hier naartoe. Oké, en... Daar kunnen we heen en... Die ladder kunnen opklimmen. Nou weet ik niet wat daar boven is. Dus ik ga hier heel even kijken wat er boven is. Want als het zo'n koffiekan is... We hadden beloofd om dat allemaal op te bakken, hè? Hier is het echt heel pittig donker. Ik denk dat we dadelijk hier naar boven moeten. Huh! Oh, wat grappig gedaan. Dit is echt wel heel grappig gedaan, dit hoor. Heel leuk. Heel, niet zo'n heel moeilijk spelletje, puzzeltje. Maar wel ontzettend leuk bedacht. En nu kunnen wij dus eindelijk... Nou, eindelijk. Het heeft toch niet zo heel lang geduurd. Naar de overkant. En moeten we dan weer... Oké, kunnen we verder omhoog? Oh! Ik snap hem al. Let op. Nu gaan we weer naar beneden. Moeten we hem verder omhoog doen. Zo, klimmen. Kijk, nu pakken we dat ding. En nu doen we hem verder omhoog. Tot ongeveer hier, denk ik. Ja. En dan klimmen we weer omhoog. Ja, goed over nagedacht, jongens. Nou, dat ging goed. Dat ging goed. Samen, als we het samen oplossen, is beter. Zo. En... Huppakee. Oh. Zo. Dat klonk heel creepy. Ik heb geen melk meer over. Ik dronk net melk. Kik. Ja, zo. Chinese. Kik. Kickboxer is het eigenlijk, hè? Elke week. En we zijn gelukkig weer buiten. Dus dat betekent... Oh, vogels! Niet weer. Oh, ik heb helemaal geen zin. Ik heb geen zin om te spelen met jullie vogeltjes. Maar het moet! Oeh! Waar ben je, vogeltjes? Oké, daar moeten we uitkijken, die rotvogels. Ik heb er een scheidhekel aan, al vanaf het begin van het spel. Kunnen we daar nog wat pakken? Ja, kijk eens. Een flare gun. Kijk, we hebben nu een flare gun. Kijk, dat zijn hele goede... Dat is een heel goed wapentje, vind ik. Moeten we niet gelijk al gebruiken, maar we hebben hem. En we hebben flares en een shotgun. Oké, laten we deze engine even starten. Zo. En nu als het goed is, komt er misschien wel een liftje. Althans. Ja, kijk. En je weet het, met liftjes, zoals we vorige keer ook hadden, het gaat altijd mis.
Ja. Just great. Another cable car. Gaat altijd mis. Oké, okay, laten we hopen. Wat een mooie berg, jongens. Moet je kijken. The Mount Everest! En daar, mistig. Ik zie daar de overkant die mijn, waar we vandaan kwamen. Oké, okay, grappig. Oké, okay, het gaat tot nu toe wel goed, maar ik hoor vogels. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Wegblijven, jongens. Het is niet bestemd voor jullie vogeltjes. Oh, ik hoor ze, ik hoor ze. Oh shit. Kom op, haal het nog even. Vol, hou het nog even vol, jongens. Vogels, vogels, waar zijn ze? Daar komen ze, daar komen ze. Ik hoor ze nog een keer, ik hoor ze ergens. Waar zijn ze, waar zijn ze? Waar zijn ze? Oh shit. Dit is niet goed, jongens. We zijn er bijna, we zijn er bijna. Oh shit, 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 shit. Oké, okay, kom op, kom op. Oh nee, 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 nee. Hou vol, hou vol, hou vol. Hou vol. Nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Kom, kom. Oh shit, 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 shit. Oké, okay, nou, dat maakt niet uit. Hij heeft het gewoon gehaald. Zie, het gaat altijd mis sowieso. Oh, hallo jochies. Hebben jullie wel gehoord? He? Er is helemaal niks aan de hand. Er is helemaal niks aan de hand. Opzouten, opzouten! Sorry, die was mooi. Helemaal niks gebeurd. Je kan er trouwens wel naar beneden hier, hè? Oké, okay, een boompje gaat naar beneden. Maakt helemaal niks uit. Kunnen we hier nog even kijken? Is hier nog iets? Nee, helemaal niks. Gewoon een verdieping lager. Lager zou ik niet gaan. Kunnen we hier nog even kijken? Of hier nog wat is? Je weet maar nooit, hè? Misschien zit hier achter wel iets. Nee. Daar misschien nog wat. Een mooi boompje staat hier. Die is nog in de groei, zie je dat? Zo'n heel klein mini-boompje. Wel triest hoor, dat die hier staat. Oei. Zo, goeiemorgen, kickboxer! Kijk, dat hoort ook bij kickboxen, hè? Bam! Rotboom. Boompje, boompje. Daar is ook niks. Dan denk ik dat we gewoon dit gang moeten. Shit. Waar de fuck kwam die vandaan? Damn! Damn, joh! Oké, okay, er vallen gewoon random wagontreinen hier op de gang. Maar we hebben weer een revolver en ammunitie. En het zit helemaal vol. Nou, hier hadden we eigenlijk moeten eindigen. Blikjes, let op. Pets! Je weet het nog wat ik zei in de vorige afleveringen. Je kan een achievement krijgen als je 5 van die blikjes omver schiet. Nou ja, ik weet niet hoeveel ik er heb. Dan moet ik even mijn opties kijken. Ik kan even kijken hoor. Statics. Moet je even kijken. Het staat er ergens bij, geloof ik. Oh, Ken Pyramids knocked over 3 van de 12. Nou, dat betekent dus dat ik ja, nog even door moet gaan. Maar ik zie wel dat... ja. Dat ik het dus 3 heb gedaan. Je moet er 5 hebben totaal. En dan krijg je een prestatie. Prestaties doen we natuurlijk voor Steam. Jullie kunnen me toevoegen op Steam, hoor. Dat mag allemaal. Dan kan je zien wat ik speel. Oh jee, het wordt weer mistig. Dat betekent dat er weer van die monsters komen. Shotgun, vooral naar hunting rifle. Kan ik doen? Of ik dat wil? Nee, ik hou een shotgun gewoon. Ik vind shotgun een heel goed wapen. Het wordt sowieso creepy hier, dus ik pak mijn flare gun vast. Het wordt creepy, ik hoor al mensen. Ik kreeg gewoon door. Ik weet dat ze achter waren! Dat was eng! Oh my god. Oké, rennen, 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 rennen. We zijn bijna veilig? Oké. Oh, dit is niet goed voor je hart, het spel. Nou, voor mijn hart dan niet, in ieder geval. Ja, voor jullie is het minder eng, maar... Ik hou sowieso niet van die beesten dat ze ineens achter je rennen, joh. Want ze rennen net iets harder dan LNW kan. En dat vind ik vervelend. Vooral voor LNW is dat vervelend. Nou, we gaan... Oh, en hier ben ik geen fan van. Hangbruggen. Oké. Weet je, ik kan heel langzaam... Ik kan heel langzaam lopen. Ik kan ook gewoon rennen. Ik ren maar gewoon. Dat kan niet. Je kan alleen lopen.
Oké, er gaat wat gebeuren met deze hangbrug. Sowieso. Oh, dit ken ik. Dit ken ik, jongens. En achter me zit nou die vent. Achter me zit die vent! Nee, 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 nee! Oké, wacht, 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 wacht. Dat was een pittig stukje, jongens. Is er nog één? Ja, daar komt-ie, komt-ie. Hallo meneer. U zocht problemen. Dan moeten ze niet bij mij zoeken. Want ik ben niet tevreden met uw hakbel. Van die goedkope prut verkoopt u. Het zijn van die verkopers, van die geestverkopers. Die verkopen allemaal van die hakbijen en troep. Hebben we helemaal niks aan. Ik heb enkel een zaklampje en een pistooltje nodig. Hallo bosjes. Hallo. En ik zag daar wat oranjes. Kijk eens. Of wat geels. Wat is oranje, geel, wat is het? En dat betekent als ik een pijl zie, dan weten jullie, dan is er een geheimpje zoals deze doos. En daar zitten weer supplies in. En zoals de flare gun, die we ook weer nodig hebben natuurlijk. En wat hebben we hier nog meer? Niks meer. Een grote rotswand. En een lelijke boom. Oh, wat een lelijke boom. De hele game speelt zich voor me af in donker. Dat is wel, ja, het is jammer. Nou, we kunnen niet met die brug, jammer. Maar we hebben nog gelukkig een paadje hier zo. En een manuscript. Ik hoop dat we een beetje dicht bij die vent komen. Want we hadden afgesproken aan de telefoon dat we in Mero's Peak Lookout zouden afspreken. En ik heb het gevoel dat we daar bijna zijn nu. En ik hoop niet dat die vogels komen. Die komen altijd op deze momenten dat je vlakbij een rots bent. Zo'n cliff. Oké, daar kan ik niet heen. Dan moet ik waarschijnlijk hier iets mee doen. Nee! Oh, kijk eens. Kunnen we hier wat mee doen? Kicken, denk ik? Ja, push. Kick of push. Huppakee. Oh, goeiemorgen huis. Goeiemorgen. Daar zat een deur vroeger. En hier is een ingang. En een thermoskan. Hallo meneer de koffiekan. Ik wil u wel even gaan scoren. Maar waar kan ik erin? We hebben nog 14 batterijen. Ik denk dat we hier beneden erin kunnen. En we hebben nog, even kijken, 11 flares. Nou, dat is op zich wel goed. Ik zie hartjes en ik zie heel veel teksten staan op de muur. I miss you, Tom, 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 Tom. I miss you, Tom. Wie is Tom nou weer? Tom, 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 Tom. I miss you, Tom. Did you write things? Mijn naam is Alan Wake, niet Tom. Wie de fuck is Tom? Nou, ik zie wel dat hij in een hele lelijke trap zit. Nou, hij kan niet eens een trap meer noemen. Maar we zijn nu wel binnen in het huis. En dit huis is volgens mij ook niet helemaal geest gefilterd. Oftewel, er kan elk moment iets gebeuren. En, oh jee. Zoals ik al zei, er kan elk moment iets gebeuren. Ik zit weer in spanning te wachten hier. Even kijken of hier nog spulletjes zijn. Rifle ammo. Terwijl ik geen rifle heb. Maar ik pak wel ammo op ervoor. Heel slim. En het is een beetje een verlaten gebouwtje. Ik weet niet wat ik hier kan doen. Beetje stil is het. Voor mij kan het... Shit! Shit! Shit, sorry. Ik verschrik me ook in dood door die rotbeesten. Nog zo'n sterk mannetje. Kijk dan. Het gaat goed, het gaat goed. Eerst hem schieten. Hij komt nog wel. Hij is toch helemaal gekleerd. Oh shit, oh shit. Dan ga ik dood. Nee, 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 nee. Kom op, kom op, kom op. Kom op, Vince. Kom op, Vince. Je kan het, je kan het.
Probeer je niet af te leiden. Pak nog een flare gun, boeiend. Schiet gewoon. Yeah! Kom maar, jongens. Wou je problemen? Zocht je problemen? Bijna dood. Ja. Huppakee. Wat heb je ervan, hè? Bad guys. Laten we niet lachen. Ik was al bijna dood. Shit. Komt goed, schatjes. Het komt wel goed. Oké, mensen. Ik ga de video afsluiten. En ik hoop dat jullie een spannende aflevering vonden. We zijn nog niet across the mountain ruins. We zijn er bijna. En dat betekent dat het spannend wordt. Dat hoop ik. Ik hoop dat we mevrouw kunnen terugvinden. Want dat is wel een beetje de bedoeling van het spel. Zie je in de volgende aflevering. Doei doei.